Jongen, dat ken ik. Dat klopt dan net. Dat is van Friesland. Oh jongen. Dus we hadden een toertocht mee. Ja, die ook bij. Dat is nog heel grappig. Ik vind me ook direct zo'n Pieter Post of zo. Pieter Post. Goedemorgen. En na je dag een nieuwe vlog. De tent hebben we weer opruimen. Ik ga echt heel best slipt. Waar je dat nou toch? Ik ga niks jet. Iedereen zegt, hast dit jet, staat dat jet. Nou, ik ga niks jet. Ik ga slipt als een rooske. Ik moest van de morgen hier repeteren al even naar het wc-hokje. Trodden het miserijn. Tent wie dus ik wat wierd, dus hebben we het opvouwd. Ik ben benieuwd hoe dat doen dan wel liep het. We gaan een bakje koffie horen, we gaan een broodje horen. De meesten die gaan alweer op een paard. Ik zal nog even een toiletair bezoek doen en dan gaan wij ook die 12 van T-shirt aan toe. Via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. En we zijn alweer op een paard. We hadden de eerste pagina al gehoord. Dit is wel wat vlattere route. Heel vaker bochtjes en kwatter en Opletten. meer opletten, zeg maar. Dus, de wegen, schoppen, gaten. Heel gaten. goede gaten. Ja, de eerste foto hadden we gevonden. We hadden de eerste vraag opbouwen, dus wat nota nog niet mist. We zullen ons best hebben we eraan. En ja, we maken er wel een heel leuke dag van. We zijn al in België. We zijn al in België. We hebben correct de lingeriewinkel van Nicole Gilles moesten we opstruinen. Of tenminste, we moesten een hoesk opzitten, maar dat wie dat. Dat wist Marianne toevallig, ideaal. Hoe wist u dat? En we reden nou... Links, hè? Ja, we moeten links af de dijk. Buitenheide. Oh, nou, dan maar wel onverhard. Onverhard. Denk ik. Oh, wacht. Verharde weg volgens je. Tja, sla links af richting Buitenheide. Ja, misschien maar weer eerst nog wel terug, want dit is geen buitenheide. Oké. Ik weet het nou. Nee, ik weet het ook net. Gaan we nou 1,2 kilometer in? Wel ongeveer, denk ik, of niet? Oh, nee. Nee? Oké. Nou, dat lijkt het ook wel leuk, maar we proberen het. Wie beziek je het? Nou ja, wij zullen ons best even doen. Ik moet even de kapper weer gaan. Ik kom aan, wie hebben we erop? A few moments later. Oké, het weer toch linksom. Maar het weer een heel leuk paardje. Een heel mooi boetenut paardje. Ja, met er al een beetje. Maar er al een beetje deed. Oh ja. Dus wie ben we weer omgegaan? Wie moet nou aan een scherpe bocht naar rechts richting Buitenheide, een grote heideweg. En die zit hierop, dus we zijn weer op een goede route. Oké jongens, we moeten een snelheidsmeter op zitten en dan moeten we precies zo'n 20 km per uur rijden. We hadden hier voor, we moeten even keren en dan zien we dat er een beziekje. Daar is je telefoon erbij. Oké, nou. Daar gaan we. Zo'n 20 kilometer jongens. Kijk, nog een keer. 26 en toen 29. Oh. We gaan nog een rond. Misschien maar even hier pakt met zijn hut, hè? Dat is wat meer een afstandje haast, dat is al zo'n 20 riedekist dus ja. Oké, we doen een poging terwijl jongens. Ja, een beetje meer afstand. Dan gaan we even wat een oorrentje zeg maar. Iedereen hier te keer. We doen dat met een poging, hè? Nee, wat leuk wel, hè? Straks hier wel net op zo'n planner. Dat is zo'n beetje, denk ik. 27 zit hier wel, hoor. 27. 24 dan. 24. Jongen, dat ken ik. Ik klap er net. Jongen, dat gewoon net zo. Nou, wie zie ik je wel horen dan? Ja, wist je zeker? Ja. Net nog hier een poging? Ik lood dit ze net. Nee? Nee. Oh. Ik reed om Maar jij ook tussen net? We reden hier om eens 24. Ja, maar hier de eerste keer wel, zeg maar, op zich. Nog hier een poging. Daar ben je nou. 3 keer scheepsrecht. Ja, toch? Nog hier een poging. Oké, kom op. Dank u, dat zei er heel tijd. Oh, jakkers. Nou, nee, wie zit je nog op? Helaas. Veel meer.
Die beziet je dat nog een keer. Nou, nee. Het is nog kleer, ja? Ik kom misschien aansnappen of iets. Ja. Dan proberen we het. We doen aansnappen. Het is een Belgisch ding, dus ja, het, hier kan net zo goed rijden in dat ding. Want we rieden echt perfect zo'n 20 gewoon. Dus, ja. GPS-technisch. Waar zoen we die ook inleveren in mij? GPS. Die staat er wel op, maar ik denk net dat het telt. Nee. Nou, we geven verder. En we gaan nog even een fotoopdracht gevonden. En dat is het vliegtuigje op de rotonde. Maar dan maken we mij op een foto eigenlijk, hè? Dus, hallo! Dus we zullen even zien dat dat slangje gaat. Nou, we hadden een foto. Het is leuk, we gaan eerst een lijnbus erbij op, maar uiteindelijk is het shirt. Hier maar een lijnbus. En hier zonder lijnbus. Op naar de volgende opdracht. Zo, daar hebben we echt. Kijk wat Marianne aan hem. Wie moet je naar dit plein daar? Maar hier maken we er net in. Dan maar we even. Ja. Hier verder. Wat net kan, maar het mij net. Nee. Dus daar denk ik achter die auto. Ja. En wat maken we hier? Ga op de foto met 2 toffe peren. 2 toffe peren. Ga op de foto met 2 toffe peren. Maar we maar paren in de winkel. Dat zou wel cool zijn. Hey, een grierde winkeltje. We gaan op de foto met 2 toffe peren en een hond. Ja. Gaan zitten. Goed, gaan zitten. Nee, niet springen. Goed. Goed. Gaan zitten en blijven. Dat is nu allemaal vrienden. Ah, super bedankt. Dat is wel mooi. Ja, klopt. Friesland. We komen van Friesland. Oh jongens. We doen aan een toertocht mee. Oh, die auto. Ja, die ook mee. Dus ja, allemaal opdrachten. Misschien dat jullie nog een keer gevraagd worden. Ja. Zeg dan maar nee. Hey, vriendelijk bedankt. Tot ziens. Oh ja, we moeten ook nog wat bierveeltjes scoren. Hier, denk ik. Weet niet. Ja. En we hebben ook nog 2 veeltjes gescoord. Want de opdracht wie natuurlijk ook nog 10 veeltjes. Nou, haal het maar. Oh ja, ik kan weer oren deelnemers, alarms en toeters en dat soort dingen. Heb je maar nog op zoek naar een soort van Bonifatius-achtig figuur? Iets. Willy Brood? Willy Brood. Gerrit. Waar is Gerrit als een nodige? Ach, heren. Waar gaan we hier? Hallo! Wie ben je een toffe peer? Wil je maar eens op een foto? De toffe peren. Maar ik kom er net uit peer. Nee, helaas. Wie moet dus het chest om, dus ik net helpen, hè? Hey, het begint te regenen, kom. Waar is de auto? Ja. Nou, dan hebben we een pontje. We hebben hier een fotoopdracht mist, want hier is alweer de volgende fotoopdracht. Maar je maakt de bel op de foto. Oh ja, nee. En de pont, maar we gaan naar de andere kant daar, dus nou, die. Ja, en nou, maar even een rondje wachten. Waar is hier dat beeld nou? Weer circus. Dat weet toch, wel die tik, maar dat die is die hoor. Dat we die mannen op een foto zetten gaan. Oh. Nou, dat wel echt mis. Verdorie. Hier een fotoopdracht mist. Ja, wie me zo fanatiek en goed bezig. Maar ja. Nee, ik kom aan de kant. Ik zit even afvinken, helaas. Pindakaas. We gaan bij de pont naar de andere kant. Opdracht bij de morgen gaan we gewoon. We gaan een bakje koffie met die man gewoon. Hier. Het weer net in hier, maar we gaan speciaal voor u bij de hier gaan een bakje koffie gewoon. Dus we gaan weer vol energie. We gaan weer verder. We hebben oh no. We hebben weer heen, Maria. Oh no. Oensel. We gaan naar Oensel. Ja, het goed. Nou, die kant op dus. We binnen in Valkenburg en we binnen op zoek naar allerlei verschillende soorten weerveldjes. Maar we gaan ook even... En Siers. Visit Siers. Siers. En we mochten net shoppen, maar we gaan even shoppen. We zijn zoeierig shit tussen staan. Die koers is heel iets. Staat niet op de kaart. Mr. Ride. Oh, dat is Maar 30 gauw staat. Dat is het nummer. Oh ja, 30 is dus het nummer van de auto. Ja. Nee, maar wij zullen even wat eten. En we moeten nog 2 bierveeltjes. Dan hebben we het haast 10 verschillende soorten. En we willen nog even rustig zitten om wat vragen nog te beantwoorden. Maar we zijn al aardig vieren. En we zien je dan clown, hè?
Misschien hebben we de klauw nog zien. Zal ik een klauw? Oh, we moesten nog wel een popkop op een bankje. Maar even die foto's al je werd troosteren. Misschien kunnen we hier ook wel even googlen. Oh ja, dat kan ik wel even. Afbeelding googlen. Afbeelding googelen. Nou, wij gaan weer verder en even lekker in Valkenburg. Even de beentjes trekken. Nou, we zijn klaar in Valkenburg. We hebben stokballen, we hebben lekkere vieze tsiers gaan we hellen en wien en smartsel. Ja. Maar nu hebben we dikke Rijn. Dus ik heb een poncho gekocht. Dus we gaan in de poncho weer richting de auto, denk ik. We gaan omklaaien, denk ik. Maar we gaan die lekkere tsiers nog even vrouwen. Ik ben de Sjaak, ga ik weer in de gaten. Oh, maar dat hoedje heb ik nog op, hè? Ik heb verkeerd, waar heb je hoed? Zit er nou, ja? Past het eronder? Ja, doe wat onder, ja? Dumpty. Of is het nou droog? Ja. Ja, nou, net zo crackplans dit, hè. Hier in de weer. Het sierske. Wacht, ik moet veel meer mijn telefoon. Ja, ik wacht. Ontgrendeld. Een holsje doen. Hallo. Nou, ik had de eer om het vieze sierske op te eten. Kijk even. Lekker. Nee. Oh, ja, het is vooral de geur trouwens. Eén hapje weer genoten. Ja. Oké, akkoord. Uit. Yes, ik moet het ding uit de auto halen. Nou, dit soort dikjes dus hebben we ook onderwijs. Oh god, het smelste stretchje van de route. Kom maar de grootste gat met iets spoor. Beetje de nice, toch? Oh, dat is wel heel grappig route. Ik vind me ook direct aan hoe heet het, Pieter Post of zo. Pieter Post. Pieter Post. Pieper, hè? Oh, we hadden wel in Fries. Oh, Pieter Post? Pieper. Pieter Post, dat ken ik net. Net Bidel. Oh my goodness, oh my goodness. Nou, je maakt wat door de beul, Mario. Sorry, keverke. Ga ik lopen beulen. Kenteken eraan slecht onderwijs. Nou, we zullen zien of we er terug. Daar komen we. Ja, hier moet je die ook zo. En dan maken we aarsen. Links af. Haakse bocht. Meulenberg. Oh my god. Mooi file kakenbandhoes. Links af. Doe mij die maar. Ja. Had ik even voor mijn meeste wat hier met of zo. Oh, hier denk ik, of niet? Nee, dit is de Meulenberg al. Ja, maar is dit het haaks linksaf? Ja. Denk Zullen ik. we het even meidje? Wacht even. Even wachten. Wie doet de vlag en uit? Hoi. A few moments later. Ja, we zijn er. Ja, toch links. Toch links. Even, Hoppa! Oh joh, die kever kan alles. En we gaan door. Mario Kart 2.0. Maar wat prachtig hier. Het is wel een coole route. Ja. Happetje. Hallo. Is je het zeker even naar? Ja, zetten we dat die vrouw. Nou ben we bij Café de Wandelaar en de vraag wie, hoe heet het pand voorheen, toch? Wat was de oude naam van Café de Wandelaar te voeren? Wie een grensovergang Ja, kan wist je eens even jaren. Dat weet die man, beste man zelf vast wel. Ik heb er hierin. Wat een leuk. Misschien heb ik wel weer veel zin. Nou ja. We sturen direct volgens mij. Hallo! Goeiedag even. Hallo. We hebben een vraag. Proost. Oh, lekker! Zo, Bij Jan en Marie hebben we... bij Jan en Marie. We hebben een vraag. Het is gewoon in het Fries, hè? Oh, die had een vraag. Ja. Wat is de oude naam van het café? En mijn ziekie. We hebben Lekker kwart. wij wat hebben ziekje. Je moet even ziekie. Het zit hier ergens op een... Oh, echt? Oh, dat is leuk. Ergens. Ergens. Bureau de la douane. Café, La Douane. Ja. Dus het is weer café. Ja. De De la douane. Tje. Café de la douane. Nou, scrollen op. Ik ga dat er ook rust. Yes. Nou leidt ze hun nu heel wat uit. Waarom? Nee, ik heb het. Ja, toch? Ja? Op een goede wij? Je mij niks zeggen natuurlijk, hè?
Je hadden het aardig op skiksjuk. Wie ben je smoordrok dwaarneem, zit je wat? Ja, zeg maar wat vaak wij dit doen erin. Dan weet je Ja. van een jaar hoor. Verschil met de blauw, hè? Nee, nou, ontaasen. Ja, Wij gaan Ja, weet niet best. Ja, hoe is dat? we hebben het shopmest. Hij met de outfit Ja. van nee, toch? Is het toch gek een outfit? Ja, maar je maakt de shoppenmest. Ja, dan een hele mooie poncho hebben we gewoon. We hebben shopt om een poncho. Ja, stakbal. en stakbal en heel lekker het zie. Bedankt, hè? Oké. Ja. Niet lekker? Nee, helemaal niet lekker. Het stonkt hem al weer. Nou, wij zijn verder. Om het aas. Yo. Hey, bedankt, hè. Hoi. Nou, vervolgen is er. Oké, en we bezieken weer een, hoe heet dat? Snelheidsmeter te doen, hè? 27 kilometer. Yes. Wish us luck. Dank je, kak. Oh, jongens. Ik wil nog een keer. Je keren, dan hak mooi de rond, hè? Dat ik een auto kwam. Ja, ik ken die even voorbij. Oké, 27 is. Kom op, shit. Is het? Poging 2. 18. 20. 24. 24. Ah! Nee! Oh! Oké. Maar ik ken beter haast die snelheidsmeter gewoon meter van die kant. Poging. Oeh, bijna. Nee. Nee. Ah, kak. Next. Poging 4. Ja. Even checken vandaag. Oh, 26. Dit is het lijstfilm. 20. Voor de Auto! Yes, de slagen. Oh, machtig. Oh, dit... Nou, die heb ik toch eigenlijk. Yes, ongeveer 4. Nou, dan heb je een derde Ik ben wel treepoon. heel enthousiast dat we dit Ah, we hebben derde treepoon die nou weer 4 pogen weer harm. Yes. Oké, op naar de volgende. De volgende opdracht is om precies 16.09 te tanken, hè? 16.09. Spannend. Ja, ik vind het hartstikke aardig weer, joh. Oh. 0,9 toch? Oeh, ja! Yes, het is leuk. Hoppa, hartverplaatst. Bijna. Nou, die kunnen we weer afvinken. En jongens, we zijn op de laatste side van uw boekje elkaar. Dus het einde is in zicht. Ik moet zeggen dat die best wel pittige daar, wel een heel leuke route. Maar we moeten echt de koppen bijhouden. We hebben eigenlijk een popje te kwad. Want we kunnen net en de foto's checken en de route en dan op het dik laten, zeg maar. Dus en. Maar het weer wel heel leuk. Wel een hele leuke route en heel leuke stretches en paardjes. Wel heel hobbelig. Dus, een beetje skakkerig, maar heel leuk. En de meeste opdrachten hebben we ook die in. Van wie hebben 12 foto's dus, denk ik? Die 2 treien foto's mist. En wie hoop je nog in te treffen, dat is de laatste. Dus ja, op zich over het algemeen tevreden. Het begint een beetje te misderen, dus het wordt aan weer heel leuk een wierte tent opzetten in de Rijn. Maar dat komt vast. Ja, ik zal aan in de buienraad zien, altijd droeg wit. Ik hoop dat zo wel mooi wezen. Winkel ook trouwens wel wat buikers. Ja, net echt plansbuien hebben we er gewoon gelopen. Meer wat miser. Dus nou ja, dat zit we aan de zien. We gaan dus nu wel echt richting de camping. De camping is camping Le Reptile in België. Dus ja, de laatste leertje. Die binnen het zwaarste zeiden, dus ik ben aan de scouts eronder, maar komt vers. We binnen haast bij de camping. We rijden achter zeker aan.
Steffen short en douwen natuurlijk. Het doet al wat zuster, jongens. Mat de tent nog opzetten, ze mat aan in plangas, vat zuster op. Volgens mij maar die zaklamp op te hollen, hè? Kijk, Ja, hier is al leeg. oh nee! Nou ja, Maar bij mij die nakuut de bio aan de laag. ik ben heel omslachtig. Oh god, ja. Wie krijgt wel lekker eten? Dat hebben we kleren, want op een camping is het nou net. Op een camping is het nou net eten. Maar dat hebben we dus al wat hier. Maar dan moeten we dan vat zuster nog even die tent omheen krijgen. En Even dat het weer speelt. even dat het best speelt en wie hoopt dat de binnentent nou wat droog is. Wish us luck. De camping Le Raptij. Welkom. Sjen op de hoorn, Finish. nou, die vlag maar weer, Sjen, denk ik. Hè? Waar is het vlagje, keer? Oh, beeldje. Een Sjen, jongens. Ja. Jan en Drek al. Ah, Jan. Yes. Dat is wel het bekender volk. Ja, we komen weer in zijn eigen groepje. Ja joh. Rally. Team Rally. Nog een ploegje mensen. Hallo. Ja, hallo. Hier is al een prutje. Oh, shit. Plek. Zoek een plekje. Hallo. We doen de hellingproef, net al lang kletsen. Echt wel leuk gespeeld, hè? En te bek. Oké. Ja! Hallo! Waar mag je beginnen? Het is produceren. Oh, super. Het hielp veel. Vlakte, maar het is een beetje drassig hier en daar. Dus, Beetje drassig. Ja, daar redden we maar. Wie bent al rally, hè? Ja. Oké. Yes. Maar wie nice, hè? Nee, jongen, ik ken je wel bier. Ja, ze achterom, hè? Ja. Hoppatee. Mooi plakje. Ja, tent opbouwen. Nou, we zijn bij de finish, Marianne. We gaan van het blok zetten, hè? Of alles wel goed, hè? Gaan we alles? Doe hier dus net alles. Nee, ik vind het mapje verkeerd. Maar de map is er echt. De holle werkt niet meer. En ik hoop dat daar al je nog op deze kinderen. Heftig dijken, maar nou, we zullen ze weer hebben. Ik ben nog even geduld. Dit is de beste man, maar ik eerst even. Nou jongens, wat een dij. Het was heel leuk. Het was wel heel pittig. Ik zie hem nog één keer even opladen. Maar even gezellig zitten natuurlijk. Even douchen. Maar ja, weer een topdag. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het net het chill app te downloaden. Van die tablet als telefoon. En tot de vlog. Hey ho!